Hallo en welkom bij deze kennisclip over onderzoeksmethoden. Welke onderzoeksmethode je gebruikt wordt bepaald door je onderzoeksvraag en je deelvragen. Want pas als je weet wat je gaat onderzoeken, kun je bepalen hoe je dit gaat onderzoeken. Een onderzoeksmethode zegt iets over de uitvoering van je onderzoek. De onderzoeksmethode bepaalt welke data je gaat verzamelen, hoe je de data gaat verzamelen en vervolgens hoe je de data gaat analyseren. Data is het woord dat we in onderzoekstaal gebruiken als synoniem voor gegevens. Met data bedoelen we dus niet alleen maar numerieke data, maar ook teksten zoals wetgeving, jurisprudentie en literatuur. Om te bepalen welke onderzoeksmethode nou passend is bij jouw onderzoek, kun je de volgende 4 vragen stellen. Welke informatie heb ik nodig om mijn onderzoeksvraag en deelvragen te beantwoorden? Waar vind ik die informatie? Hoe verzamel ik die informatie? En hoe analyseer ik nou die informatie? 2 veel voorkomende juridische onderzoeksmethoden zijn doctrinair juridisch onderzoek en rechtsvergelijkend onderzoek. Doctrinair juridische onderzoeksmethoden gebruik je om het geldende recht te beschrijven of te ordenen. Dit doe je aan de hand van de wet, de wetsgeschiedenis, rechtspraak en literatuur. Door het geldende recht te beschrijven of te ordenen kun je inconsistenties aan het licht brengen of nieuwe fenomenen proberen te plaatsen binnen het bestaande recht. Een voorbeeld hiervan is een vraag die een aantal jaren geleden speelde toen de e-sigaret net in opkomst was. De vraag was destijds of het roken van een e-sigaret onder het bestaande rookverbod valt. De tweede veel voorkomende onderzoeksmethode is rechtsvergelijking. Bij het toepassen van deze methode is stap 1 vaak een beschrijving geven van het geldende recht in 2 of meer landen. Stap 2 is het in kaart brengen van de verschillen en de overeenkomsten tussen die landen. Stap 3 is vervolgens proberen om een verklaring te geven voor de verschillen en overeenkomsten die je hebt gevonden. Een rechtsvergelijking tussen 2 of meerdere landen noemen we een externe rechtsvergelijking. Een voorbeeld hiervan is bijvoorbeeld een onderzoek naar het ontslagrecht in Nederland en in Duitsland. Maar het is ook mogelijk om een interne rechtsvergelijking te maken. Intern betekent een vergelijking in 1 land, maar dan bijvoorbeeld tussen 2 of meerdere rechtsgebieden. Een voorbeeld van een interne rechtsvergelijking zou kunnen zijn een onderzoek naar de verschillen en overeenkomsten tussen het strafrechtelijke gebiedsverbod en het bestuursrechtelijke gebiedsverbod. Naast deze 2 meer traditionele juridische onderzoeksmethoden bestaan er ook empirische juridische onderzoeksmethoden. Bij empirisch onderzoek richt de onderzoeker zich op feitelijkheden. Hij of zij observeert de werkelijkheid. Door bijvoorbeeld te onderzoeken hoe de burgemeester, de politie, de belastingdienst of rechters de wet toepassen, kun je tot nieuwe inzichten komen over de werking van het recht. Binnen empirisch onderzoek maken we een onderscheid tussen kwalitatief en kwantitatief onderzoek. Kwalitatief onderzoek is onderzoek waarbij niet numerieke data worden verzameld, bijvoorbeeld door interviews of vragenlijsten af te nemen of door jurisprudentie inhoudelijk en systematisch te analyseren. Kwantitatief onderzoek is onderzoek waarbij numerieke data worden verzameld door bijvoorbeeld gebruik te maken van kwantitatieve jurisprudentieanalyse. Je probeert dan tekst om te zetten in cijfers. Dit kan bijvoorbeeld door te tellen hoe vaak een bepaald argument wordt aangevoerd of hoe vaak een beroep gegrond of ongegrond wordt verklaard. Daarnaast bevatten uitspraken vaak zelf al numerieke data. Zo zou je kunnen onderzoeken wat de gemiddelde duur is van een bepaalde procedure of wat de hoogte is van de opgelegde straffen. Nu je wat meer weet over onderzoeksmethoden, kun je opnieuw kijken naar je onderzoeksvraag en je deelvragen. Welke onderzoeksmethode heb jij nou nodig om je vragen te kunnen beantwoorden? Hopelijk heeft deze kennisclip geholpen bij het beantwoorden van deze vraag. Voor meer ondersteuning en verdieping nodigen we je graag uit bij de GCV-workshops.